kruisig me, like van eigenlijk, ik kruisig me meester. Maar draai maar, dus, Petrus, dit is zo waardig, kruisig van Jezus kruisig. Halleluja. Daniel, isap sa mi lobby? Isap sa mi lobby? De geschiedschrijver toch, die de man Luca Atori, dat de man kon shitaki, de man trekken een conclusie dat de man taki, het bloed van de martelaren was als zaad. Bedelijk was zaad. Omoro christen de ma ekiri, omoro man e bekeerd te christendom. En daarom ik de man Luca Atori, dat de man taki, de christelijke kerk groeit sneller en harder wanneer er vervolging is. Ik raad het ook. En in Luko ook doen. No, de Luko. Op een bepaalde schijn van vrede. En je allemaal die een slaaptoestand. Wala Odyssea toestand. Maar met een vervolging kon Daniel. De vervolging kon je begint. Suma naar de echte christen. Suma naar de ware christen. Suma ik naar die geloof. Ik volg het toch? En dat naast gado eleruna in profetie. Dat wij als christenen moeten staan voor waarin wij geloven. En ook al moet het ons dood kosten. Jezus taki vrees niet hem die lichaam kan doden. Maar vrees hem die lichaam en ziel kan doden. En daarna in de hel kan werpen. En dat na gado. Unom vrede vervolging. Unom vrede siki. Onvrede dede, sa onvrede zonde tegen Jehovah. En dat na heersen niet Daniel. Maar Sami wan benadrukt baka, de mensen moeten ons geen valse dingen komen vertellen, alsof de transatlantische slavernij de enigste wrede geschiedenis is van de mensheid op aarde. Nee, je hebt het glad mis. In de donkere middeleeuwen, het was niet 300 jaar, het was niet 400 jaar, het was 1260 jaar. Ja, man. En zelfs meer dan dat. Klopt, bro. Yes. Amen. En mijn brief tak toch hoor, dat ik des van zijn arkino, moest we denken dat, dit is nog best sabi. Prijs God dat je hier nu. Ik ben God dankbaar dat je hier bent en je luistert. Share het verder met de manier gospel. This is not true gospel. En lobby wan comité you sani. Ja, gospel jom dede. A puur, reine, witte, gerechtige gospel. Dit is not a gospel. Voor Jezus Christus. Liever leeg voor Jezus dan me leeg you aan trasma. Dan me leeg me voor naar mijn familie. Liever me leeg Jezus. Want wat Jezus voor mij heeft gedaan, kan mijn familie en mijn vrouw niet voor me doen. Mijn ouders nog meer. Ik ben God dankbaar voor mijn mensen dat ze me ondersteunen. Maar lobby wang uiteindelijk naar Jezus wang moest kiezen. Alla glorie en alla eer. Laten we daar verder gaan. Dus dat ben ook toe een teken. Fos akomba voor Jezus. Nou, er waren andere tekenen, mannen broeders. Kukomorofara. Welke bijzondere tekenen zouden gegeven worden na de tijd van de verdrukking? Dus de verdrukking in 1798. Maar bara kan ik vertellen so abra. Oteng verdrukking ja kon stop. Asan voor 1798. Kan ik aan bouwdruk zo net tapu even bara. Chago. Oké, voor go kort tappen in. Gado be pramisi tak abosena aarde voor be koyepa vrouw. En Jezus betak ook toe indien de vervolg, indien de dagen tijdens afverdrukking no be worden verkort, no asiel no bo tanatap grond tapu. Lek zou takik ba, a Romeinse macht, gado be presenteren na ina boeken voor Daniel, nang lek wan gruwelijke beest, nang a tifisa en mara alasani. En uiteindelijk stak op sa gado wiki de hervormers, in attendati. En door de hervormers, a makti voor Rome, door dat a waarheid en a druk perskunst nou van elkaar, a drukkunst die komt, dus je mag een kopieer Bijbel, waardoor a Bijbel bekakona in a anufudensma. En sabek op sa ook de bepaalde prinsen in attendati, koningen voor attendati, de man be distancieerde voor a Romeinse macht, waardoor a Romeinse power beko brokkel af. Maar na profeties agwin vervullend dat Gadobo wiki de hervormers en door a prediking voor a waarheid Gadobo safa vervolging tjunso Gadobo kortate in giden christenen omdat na profetie voor Daniel ben gwin vervulling a 2300 avonden en morgen beko aan het einde en baka a 2300 avonden en einde sa Gadobo herstel alle leerstellingen sa Rome be vervals na in de 1260 jaren. En dat na Gadobo dus eigenlijk a vervolging nog goed. Want dan gaan we a vervolging het is in een andere jasje. Maar door a prediking voor a waarheid en profetie begonnen in vervulling. Gado werken zodanig tak. Baka 1844. Gado herstelde sani. En daarom ik milop sa itake ook toe.
profetie de tweeledig. We krijgen dual prophecy. De geschiedenis gaat zich weer herhalen. Er komt een tijd en we zijn in die tijd. Ik geloof dat we in die tijd leven waarbij spoedig woshi a vervolging losbarsten baka akerki. Oké, dankjewel. Nou, sabi ook toe aan tekenen. Oké, bravo, ga ik gaan. Ja, oké, dus het tekenen van de eindtijd. We hebben de geschiedenis vermeld dat. Er is een verschrikkelijke aardbeving geweest in Lissabon. Lissabon was ook een vreselijk... Broer vroeg. U bent te snel. We gaan daar. Oké, dat wacht ik. Ja. Oké. Yes. Maar wat kunt u vertellen over welke rol heeft Frankrijk gespeeld in het alles? Toen die verdrukking aan het einde kwam. Nou, in Frankrijk is een beetje een bijzonder land. Het is een zeer bijzonder land in de wereld geweest. Die heeft namelijk de hele christendom afgeschaft. Die heeft de paus gevangen genomen. Die is in gevangenschap doodgegaan daar. En die heeft er gewoon de christelijke godsdienst verboden. En toen heeft men letterlijk toen de Bijbel achter ezels door Parijs gesleept over de straten. En dat was dan het Oude en het Nieuwe Testament. Dat zijn die zogenaamde getuigen uit de Bijbel. Die sommige mensen verkeerd uitleggen en zeggen dat het bepaalde personen zijn. Maar het gaat gewoon, die twee getuigen waar de Bijbel over spreekt, dat zijn het Oude en het Nieuwe Testament. In Parijs is toen de God van de rede op de troon gezet. Dus men had geen christendom meer nodig, enzovoort. En de God van de rede was toen belangrijk. En het was toen vrijheid, gelijkheid en broederschap, de Franse revolutie. En ook dat Statue of Liberty in Amerika is een symbool van die vrijheid, van die afgoderij. En dat is dan een hele speciale rol die Frankrijk vervuld heeft. Maar men heeft dat niet zo lang volgehouden. Die afschaffing van de katholieke kerk, laten we het zo zeggen. Want men had daar een probleem. Als men daar dus machthebber wilde worden in Frankrijk, keizer wilde worden in Frankrijk, wilde men zo graag ingezegend worden door een paus. Nou, als jij de paus, die is doodgegaan in jouw gevangenis, en je hebt toen het christendom verboden, ja, hoe moet je dan een nieuwe functie krijgen en ingezegend worden door een paus? Dat vond men zo belangrijk. Toen heeft men weer snel dat pausdom hersteld om dus ingezegend te kunnen worden. Dat is het dubbele van het leiderschap in Frankrijk geweest dan. Oké, dankjewel. En we zien ook dat Frankrijk ook de paus heeft, je kan zeggen, Amansaka paus en ventiel door Berthier. Toen Napoleon, dat van die Franse revolutie heeft ook plaatsgevonden tijdens die 2300 avonden en morgen. En dat is dan heel. En in principe in een hele periode dat je ook toe een peaceful profetie dat die, dan de Franse spelen een belangrijke rol. En beste mensen, kan je ook zeggen, zelfs in Frankrijk zijn er miljoenen mensen gestorven. Zelfs christenen zijn gestorven. Ook in Frankrijk, maar dat hebben ze misschien niet meegeteld. Want ze hebben alleen maar meegeteld. Dus, wat ik zei, Taki, het is meer dan 50 miljoen. Want ze hebben ook christenen vervolgd in Frankrijk. Toen de Fransen die godsdienst helemaal heeft weggehaald. En Isabi die koning van de rede kon. En ook toe wat kunnen we leren van die Franse revolutie? Wanneer je met God deelt, haal godsdienst niet weg. Ze hebben godsdienst weggehaald. En wat is gebeurd in Frankrijk? Miljoenen mensen hebben het leven betaald. Miljoenen mensen zijn gestorven om die nonsens van Frankrijk. En daar zie je weer, wat hebben ze gedaan? Ze hebben godsdienst weer gezet op de plaats. En zelf in de plaats, apresi continu baka. Maar ze hebben al bijna miljoenen mensen vermoord. Dus daar zie je wel, guys, taki, a Bijbel no ele, mana jongens sapju geschiedenis. Laten we verder gaan. Dus wat heeft daarna plaatsgevonden? Los van Bakara die de paus bij de gede, oké, approach, de massacre paus ventiel. Wat heeft plaatsgevonden daarna? Jezus heeft ook aangehaald in Mattheüs 24 dat er ook tekenen zullen zijn in de atmosfeer, in de hemel, de maan en de sterren. Laten we daar verder kijken. Etakja, terstond na de verdrukking, dat is in 1798, toen het werd gestopt, terstond na de verdrukking. En
Kijk hoe Jezus het heeft aangehaald. Terstond na de verdrukking, die dagen zal de zon verduisterd worden en de maan zal haar glans niet geven. En de sterren zullen van de hemel vallen en de machten der hemelen zullen wankelen. Nou, heeft dit plaatsgevonden? Laten we kijken. Dit is nou een site en het zegt hier, met de oprichting van de Verenigde Staten van Amerika kwam een einde aan de eeuwenlange vervolging. De onafhankelijkheidsverklaring werd ondertekend in 1776 en is waarschijnlijk het meest belangrijke vrijheid aller tijden. Daarin stond vermeld dat alle mensen gelijk geschapen waren en door hun schepper onvervreemdbare rechten hadden gekregen. Onder deze rechten waren het recht op leven, vrijheid en het streven naar geluk. Amerika opende haar deuren voor allen die verlangden naar godsdienstvrijheid en verzekerde hen recht om God te aanbidden, zoals hun geweten het ingaf. Mannen broeders, even een borduur op dit. Dit is na Independence Day voor Amerika. Dat vindt plaats in 1776. Dan heb je ook hier zijn waren de mannen. Wat merk je op? Je ziet meer blanke mannen die eigenlijk daar waren. Nou, er is een debat over wat ze hier zeggen. Ze zeggen, daarin stond vermeld dat alle mensen, nou, mij vragen nu mannen broeders, was het werkelijk zo dat alle mensen in vrijheid waren? Want in deze tijd had je nog slaven, dus waren ook de slaven inbegrepen. Waar was dat? Ai Danny, en terwijl je leest ook toen dat je een jaartal, en je moet weten, zoals er ook zwarte slaven waren, waren er ook witte slaven. De Arabieren bij slaven in dat die ook toen, maar geschiedenis is ego specifiek abra Amerika. Dus het gaat specifiek over dat wat in Amerika gebeurde. En we weten hoe Amerika is ontstaan na Smasabeloe voor een pauselijke vervolging vanuit die Europese landen. Dus daarom zie je ook, en daarom jouw opmerking ook, er zijn meer blanken daar dan kleurlingen. Omdat na Masabeloe vanuit de Europese landen gaan naar Amerika. Maar daartussen, je had niet alleen christenen, je had ook onbekeerden ertussen. Sabe, gogi de maar eigen voordeel. En daarom heb ik een bevel een boek aan, een boek De Grote Strijd. Ik ga geschiedenis mooi netjes aan ontstaan voor Amerika. Ik kan zo maar even brouwen. Ik kan zo maar even. Heb je dat? Oh, ik heb eentje. Anders moet ik het straks nemen, ik heb het niet hier bij de hand. Wacht, maar sorry, maar ik dat dus in een boek dat hij het grote conflict of de grote strijd. Ik heb een geschiedenis die zie. En je volgt. Maar yes, dit is het grote conflict. Ja. Maar contact, ik denk baka adien dat ook kapota a winkri pe dus maar kafena boek ja ook toe. Het is belangrijk Daniel voor begrijp dat in het dat die independence voor Amerika na pas a transitie bevinden plaats voor a dodelijke one pe a pausdom bekisat. Dus eigenlijk voor a beest uit de zee naar a beest uit de aarde. Dus a beest uit de zee bekis een dodelijke wond en a beest uit de aarde beko onzien. If ik het zo beko onzien, beko na in picture. Je volgt dat? Dus nou een ontwikkeling zou bevinden plaats naar in profetie. Maar natuurlijk we doen een tragedie dat ook kan go in te passen aan die moro breed. Ja. Oké, dankjewel Bara Vroeg. Wat wilt u misschien even zeggen over de ontstaan van Amerika? Ja, nou kijk, het is interessant. Hier zit een stuk verborgen geschiedenis dat eigenlijk nooit echt bekendgemaakt is. En misschien ook wel door gevoeligheden onder de volken. Kijk, als jij tot het superieure volk behoort, het superieure blanke ras behoort, ga je niet aan de grote klok hangen dat jouw mensen door jouzelf slaaf gemaakt zijn. Ja, klopt. Dat is zijn gevoeligheden. Maar dat heb je ook bij de Arabische slavernij. De moslims willen niet weten dat zij slavendrijvers geweest zijn en mensen enzovoort. Nou, dat had je dus ook heel sterk bij de blanken. Groot-Brittannië. Kijk, slavernij is een kwestie van economisch voordeel geweest. Het is niet een kwestie van haat aan huidskleur of zoiets geweest. Het is gewoon economisch voordeel. En Groot-Brittannië had groter voordeel door 300.000 straathoekjongeren op te pakken in Londen en die in de slavernij te stoppen.
Want dat kostte hun niets. Ze hoefden niet naar Afrika te varen. Het was veel voordeliger. 300.000, poep, naar Amerika. Dus 300.000 slaven gratis die alleen het varen, het kosten van het varen moesten daaraan besteden. Later hadden ze problemen met Ierland. En daar hebben ze 500.000 Ieren hebben ze doodgemaakt. Wow. En daarna hebben ze nog 300.000 hebben ze gevangen genomen en ook naar Amerika gebracht in de slavernij. Wow. Maar waarschijnlijk dat de helft van die 300.000 Ieren, de helft schat ik heb dat niet exact kunnen achterhalen, die waren indentured, dus gewoon gecontracteerd, dus indentured. Maar dan kan je de vraag stellen, is dat zo'n groot verschil met slavernij? Daar is ook een totaal verkeerd beeld over, want men weet niet waarom dat woord indentured of contractarbeid uitgevonden is. Is dat uitgevonden om de slavernij humaner te maken, of is dat uitgevonden om de slavendrijver een betere naam te geven? Denk daar even over na. De mensen die indentured waren, dus de helft van die 300.000 Ieren, die overleefden, 60% daarvan overleefde hun contracttermijn van 6 of 7 jaar niet. Nou, dan kan je de vraag stellen, was het dan voordeliger en beter om contractarbeider te zijn in Amerika, als je dan toch binnen de 6 jaar van je contract doodging, dat je dus gewoon uitgeput was en door ziekte en door uitbuiting van je eigen blanke mensen, dus blanke slaven door hun eigen blanke slavenbazen daar eigenlijk doodgemaakt waren, 60%. Kijk, voor die 40% die dan de contracttermijn overleefden, was het dan gunstig. Maar dan kan je ook zeggen, af en toe kwamen er ook slaven vrij. Dat was dan geen 40%, maar laten we dit zeggen. Ik denk dat dit een stuk geschiedenis is dat heel erg onbekend is en verborgen gebleven is, maar laat de wereld dat weten. Amerika had meer blanke slaven dan zwarte slaven. In Amerika is het aantal zwarte slaven is maar 4 tot 5% geweest. En ik heb een getal gelezen, 390.000. Nou, en als we dan die blanken optellen, is dan 300 plus 300 is 600.000. Nou, waarvan dan misschien 150.000 contractarbeid hadden. Maar dan hadden toch meer mensen de status van slaaf. Dus kijk, Amerika is opgebouwd uit het kleinste aantal slaven in de hele Amerika's. Het grootste deel is naar Brazilië gegaan. Ik dacht 5 miljoen. En nog een aantal naar het Caribisch gebied. Of 7 miljoen naar Brazilië en dan de rest of 5 miljoen naar het Caribisch gebied. Dus dat zijn delen van de slavernijgeschiedenis die geheim gebleven zijn of onbekend gebleven zijn, die ook wel bekend mogen worden. En zo kunnen we dan verder gaan, maar beste mensen, una abating, we hebben nog een paar slides te gaan. Laten we toch verder gaan. Wat is daar nou, want dan gaan we dan, ik ga dan naar einde weer door. In principe, no. Weet je wat ik ga doen? Iemand laat het nog, je kan zeggen, het is al een beetje, we zijn al bijna over de tijd, het is 1,5 uur. We gaan het dan hierbij laten voor vandaag, want dan kunnen we dan, bara vroeg, wat denkt u van morgenavond, morgenmiddag, voor rond de studie afwijzing? Nou, ik heb tijd beschikbaar, Okay. Dus ik kan. Oké, Barawada, denk je dat je misschien erbij kan zijn? Bro Wendel? Hallo? Ay, Danny, even, wat zei je? Ay, no. Omdat ik zit at ayuru lompje zo en ik kan wat toestaan go doen toestaan. Isabi toch kan isabi fa je denk je voor rond apis jata maar at tweede piece. Fishing. In orde ook rond je af, ja. Oké, mooi. Dat me denk dat lobby wan stop ja. Omdat de informatie voeren, alleen zijn ik mo stoppen ja. Omdat de informatie ja voeren en je ziet we tussendoor praten we erover en ik denk dat het want ik zet nog een aantal slides heb, dus we gaan morgen dan door met ons met het tweede deel. Dus we zijn hier gestopt, guys. Barawada zou kan taki fusau presenteert tenuwete. Barawada, chago. Nou, het is duidelijk, en zoals de mensen het hebben gezien, dat profetie in vervulling gaat en het heeft een systematische vervulling.
En daarom was Jezus ook systematisch toen de vraag werd gesteld aan Jezus in Mattheüs 24. Wanneer zullen deze dingen gebeuren en wanneer zal het einde der tijd daar zijn? Jezus die een systematische uitleg. Aman beginnanga, ziet toe dat niemand u misleiden. Misleiding ook om. En Jezus legt uit dat vervolging ook om. We jeren voor oorlogen, naar allerlei ziektes, naar noem maar op. En ik denk Tamara, door Gado genade, we doen deel 2 voor een presentatie die Daniel. Dat we ook toe een overgang voor een geschiedenis kunnen heden. Wat gebeurt er en hoe wij ons zodanig moeten presenteren, waarin wij moeten geloven, hoe onze relatie met God moet zijn, zodat wij bespaard kunnen blijven van die misleiding. Maar wat ook opmerkelijk is, dat God ons eigenlijk duidelijk maakt dat we niet bang moeten zijn zozeer om te sterven. Maar we moeten bang zijn om het valse geloof aan te nemen. Dus te geloven in de valse profeten. Want als je sterft in een valse overtuiging, als je sterft in een valse leer, als je de valse profeten volgt, gaat het loon zijn de dood. Omdat het loon van een valse profeet die God heeft, is de dood. En daarom ik ga er roepen op. Dus profetie is belangrijk, Daniel. Een onderwerp die nou een onderwerp midden eens ook toe. We moeten niet eroverheen vliegen, maar we moeten ons tijd nemen om het te begrijpen, zodat wij ons leven dan daadwerkelijk in lijn kunnen brengen met Gods woord. Natuurlijk, megado jepu allemaal, megado jep mi ook toe. Maar de Bijbel zegt, er zullen valse profeten opstaan. En alleen door de Bijbel te kennen. En laat me u één ding zeggen, mensen. U moet het Nieuwe Testament goed kennen, maar u moet het Oude Testament ook goed kennen. Het Nieuwe Testament legt het Oude Testament uit, want het Oude Testament is de basis op zijn Nieuwe Testament bouw. En zo is je de valse profeten, ik kom dat de meetegi weg met het Oude Testament, alleen het Nieuwe Testament. En trouwens, ik kon de meetag alleen het Oude Testament, weg met het Nieuwe Testament. Maar mensen, laat me u één ding zeggen. De Bijbel zegt, heel uw woord is waarheid. De Bijbel in zijn totaliteit is de waarheid. En dat is gegeven aan ons, zodat wij ons kunnen voorbereiden op wat ons te wachten staat. Maranatha, Jezus komt spoedig. Amen, amen. Welkom, brother Randy. Je bent net op tijd. Brother Randy. Broer vroeg, wat kunnen we nog steeds zeggen omtrent wat we net hebben gestaafd? Dus als je een samenvatting moest maken. En broer vroeg, kunnen we zeggen dat Mattheüs 24 deels al in vervulling of leven wij nog? Of ik bedoel van, wat kunnen we dan zeggen van wat we tot nu toe hebben gepresenteerd? Gaat u gaan, broer vroeg. Nou kijk, het is nog lang niet voltooid. De dingen die voorspeld zijn, die zijn nog veel ruimer en uitgebreider dan dat we nu hebben ervaren. We zullen zeker nog allerlei ellendige dingen gaan meemaken. En met name als ik nu zie wat de top rond de nieuwe wereldorde, dat zijn miljardairs, enkele miljardairs, die allemaal grote financiële belangen hebben in de farmaceutische industrie, wat die nog meer aan het veroorzaken zijn aan pandemieproblemen. Kijk, we krijgen allerlei bacteriën en virussen die nog niet eerder geweest zijn, maar geen nieuwe geneesmiddelen ervoor zijn. Kijk, en de farmaceutische industrie draait nu op volle toeren. Kijk, we zullen allerlei ellende die we al kennen, nog meer gaan ervaren. Ik geloof zeker niet dat het al compleet is. Oké. Brother Randy, welkom in ons midden, Brother Randy. Wilde je misschien ook wat meedelen, Brother Randy? Zij studeert in Nuete Abra, Mattheüs 24. Bless you. En die alle de kijkers en de brada. Yes. Nou, het is wel duidelijk, de tekenen zijn er. If we lezen Mattheüs 24, dan kunnen we alvast zien dat de dingen al zo zoetjes aan het einde komen. Maar dat is nog niet het einde. Want daardoor schrijft dat zoals het was in de dagen van Noah, zo zal het zijn. Als we terugblikken aan hoe het was in de dagen van Noah. Je ziet dat Noah bij predik, maar dat is maar bij de gewoon, de maar igisani. Met andere woorden,
wanneer we de einde gaan zien komen, gaat het einde niet zijn zoals mensen denken van ai oorlog gekomen, vijand of aan de vlucht to say dat na einde. Nee, het gaat letterlijk een normale levensstijl zijn. Iedereen gaat normaal leven. Mensen gaan gewoon huwelijken hebben. Sma onja drinken precies gewoon niks necessair. Het alsof we in een vredevolle wereld zitten of leven. Terwijl, op het moment dat we denken dat hij naar vrede, dat na einde. En daarvoor moeten we oppassen. Want nu de we preken, we preken ba. Preken zodat dus maka komt tot besef dat draai we libi. Maar ik moet tank draai je yesi. Dat stak ano mooi naar ik sabrada wada betaki. Moro beter if vrede dede nang een valse leer dan if je vrede fu je vrede dede basically tak mina wan dede. Maar isabi to je vrede dede, maar moro beter in vrede dede. Maar in een zin van vrede dede in een valse leer. Want dat moro heb je want if je dede in een valse leer dan ben je voor eeuwig weg. Dankjewel, Bara Randy. Die apistoria. Bara, dame ko na bara wada baka. Bara wada ng ala den broeders. Terwijl lees dat tekst toch, want we tak abra valse getuigen, dus valse getuigen ng de wanti toch, dus we hebben over de manti toch, ng de man say priki vals staan in ng de wanti. Hoe zie je dan 2 Timotheus 3 vers 3, want komt een tijd dat de mensen de gezonde leer niet meer zullen verdragen, maar omdat hun gehoor verwend is naar hun eigen begeerte, zich tal van leraars zullen bijeenhalen, dat zij hun oor van de waarheid zullen afkeren en zich naar de verdichters keren. So, barawara fai kapotasat inatinja, want Jezus heeft dat ook, pas op voor misleiders. Maar if je leest een tekstje barawara, fai kan fite, want uiteindelijk om die antwoord te vragen, zijn wij de laatste generatie. Maar ik denk, vandaag kunnen we dat nog niet zeggen. We kunnen het pas zeggen bij een tweede studie zouden Tamara Bakana, zo de Heer wil. Maar zeker dat ik historia. Oké, a profetie is duidelijk. A profetie taki, ze zullen leraren of valse leraren bijeensamelen. Sa eigenlijk predik, sa niet sa de mawaieren naar de eigen begeerte. En een duidelijk voorbeeld na bijvoorbeeld de Black Hebrews. De Black Hebrews in Sarana i ap groep 12 fulo. Je ziet dat omdat de mawa jere tak na blakka man, dus de mawa jere. Met andere woorden, wanneer je komt met een andere boodschap, God is gestorven voor iedereen, God houdt van iedereen. Dat is niet wat ze willen horen, dat is niet hun begeerte. Ze willen horen, het zwarte ras staat boven alle ras, is een superieure ras, is een managerras, is een uitverkoren volk, boven alle andere volken. En wat gaat gebeuren nu? Doordat de mensen dat willen horen, en de Bijbel dit duidelijk, God zendt hun een dwaling, opdat ze de leugen geloven dan de waarheid. I volg het orita. En dat na sawe shiti de day. Maar no de manatiwa, I abstract groepu no, I denk I be doe een presentatie over Bonu. Bonu christen nanga Bonu. Dat je shitaki bepaalde man is ook bepaalde kerk is rechtvaardig a Bonu. Sa etaki luister. Ik had die Jezus, maar na Jezus mek den gruwiri, Jezus mek a prapi watra en noem maar op. Dus dat je maar ego naar de kerk dat hij met andere woorden, je maar verzamelt de valse profeten, sa etak na ina maar richting. Maar zolang je, want luister, Jezus dat hij wie niet neemt zijn kruis, wie zijn kruis niet opneemt, zichzelf verloochent en mij volgt, is niet waardig mijn discipel te zijn. En hoe loopt dat in de Bijbel, Daniel? Dan gaat het over het kruisigen van het vlees. Met andere woorden, mijn ik moet sterven, mijn wil niet. En daarom ik ga Jezus leren begi, niet mijn wil geschieden, maar uw wil geschieden. Met andere woorden, mijn persoonlijke agenda moet plaatsmaken voor Gods agenda. Mijn woorden, mijn denkwijze moeten plaatsmaken voor Gods denken en Gods werkwijze. En dat na enige manier van ik kan dien gado. Maar zij heeft dan ook, de man kan de eigen agenda en de man one forceerde mijn agenda naar in de Bijbel. En wanneer jij nu als prediker van God, als de representative of God hier op aarde, wanneer je komt met een boodschap waarbij het vlees moet sterven, waarbij niet jouw wil, maar Gods wil gedaan moet worden,
dat de mij bash you, dat de mij val you aan, dat de mij potilek leugenaar, dat de mij tak alles soort liegende sani, dat de mij vervolg you, dat de mij kon naar je reputatie, de mij potilek wan bedrieger, de mij potilek wan valsman, fos you oppo you me voor dat de mij begint tak luko, hij is een leugenaar, au leibaka, au, dus de mij probeer voor boesem desma in, tak you nou een leugenaar, omdat you ne predik sa a vlees voor de mawani, maar you predik sa gadowani. En daarom is je ook toe in Handelingen hoofdstuk 7, de man stenig Stefanus. De man stenig Stefanus. Stefanus no predik sa de man bewayere. Stefanus predik sa a waarheid etaki, sa a woord toe etaki. En de Bijbel taki, uiteindelijk terwijl Stefanus predik a waarheid Daniel, alle de man begin push de vinger gona in de ma yesi, want de man no be ma yere a waarheid. En de man stenig, de man kier Stefanus. Amen. En dat is het resultaat. En in die tijd leven wij nu. Trouwens, Ubera getuigenis. Want de brada taki. Men gaat zo ver gaan dat wanneer wij de waarheid gaan prediken, dat uiteindelijk de Mousukuf Sroto Uno, de Mousukuf Kiruno, de Mousukuf Vervolg Uno, de Mousukuf Potu, like homofobie of alle soort fobie of noem maar op. Die mannen gaan proberen ons karakter zodanig aan te vallen, omdat ze die waarheid niet willen horen. Wat willen ze horen? God houdt van homo. God houdt van lesbi. God gaat je vergeven. Je kan blijven in je zonde. Maar men wil niet horen, bekeer je van je zonde. Sterf, laat je vlees sterven. En bekeren wil zeggen, je keer je rug de zonde toe. En dat is manuayeri. Dus Daniel, we leven in den tempel. Dus is een manifesteer des revi. En de valse profeten, laat me u één ding zeggen. Het lijkt weinig, maar ze zijn veel in Suriname. En one den groepen, na awansa, ik leg je uit. Taka evangelie na Blakamang, na Israëlieten. Dat is niet het evangelie. Het evangelie is Jezus Christus is gekomen naar deze wereld als mens. Hij is gestorven voor onze zonde. Waar wij moesten sterven, is hij gestorven en hij is weer opgestaan. En dat brengt hoop voor mij, dat wanneer ik in het graf zal gaan, dat Jezus de opstanding en het leven is, die mijn sterfelijk lichaam zal opwekken ten jongste dagen. Dat is het evangelie. No een blakke man sani of wit man sani. Dat na evangelie. Jezus en hij die gekruisigd is en hij die is opgestaan. Halleluja. Halleluja. Amen, amen, amen. Oké. Maar dan vroeg. Want ik heb een vraag ook voor u. Hoe staat het met de mannen als Jim Jones? Kijk, wanneer we mannen willen volgen, hè? Kijk, we kunnen mannen volgen in de zin van in het evangelie. Ik bedoel van mannen die het woord prediken en ik had het boeleren voor de man. Maar broeder vroeg, hoe kunt u dan de mensen nog steeds zeggen dat ze voorzichtig moeten zijn? Wat kunnen we leren van Jim Jones? Nou kijk, Jim Jones heeft zichzelf populair gemaakt in Amerika. Ik denk in Harlem. Waar veel arme zwarten woonden. En hij was zeer bewogen en menslievend voor die zwarte mensen. Althans, dat is de reputatie die hij opgebouwd heeft. En waardoor hij een aanhang gekregen heeft van meer dan 1000 mensen die met hem meegegaan zijn naar Georgetown. Ja, kijk, hoe moet je mensen waarschuwen? Kijk, als jij in de Kinari zit en iemand treedt dan op als een persoon die jou wil helpen, maar die dan eigenlijk wel een smerige dubbele agenda heeft. Want hij had een agenda van drugsdealen en zo. Dat is later gebleken. Nou, die mensen wisten dat niet en die zijn met hem meegegaan en ze zouden daar een soort commune beginnen in Georgetown. Ze hebben daar een heel gebied gekregen, maar ze hadden ook een eigen militaire afzetting daar. Mensen werden bewaakt met machinegeweren, niemand kon daar weg en er werden allerlei drugslandingen daar uitgevoerd. Maar toen die zaak begon uit te dekken en een Amerikaanse parlementariër daar op onderzoek uitging, toen is een beetje de bom gebarsten. Hè? Toen is men daar gaan schieten en zo. En Jim Jones had de mensen toen allemaal grote barrels en cupsen met een giftige drank gegeven. En ze moesten allemaal drinken. Want dat was dan in opdracht van hun geloof was dat. En wie niet dronk, die werd dan automatisch doodgeschoten door die maffia die daar met mitrailleurs de zaak liepen te bewaken. Kijk, het is natuurlijk gevaarlijk. Mensen horen liever valse leer dan de waarheid. Ja. En dat is het probleem. Mensen verwerpen de waarheid en willen de valse leer volgen. Als ze maar een spannend en gezellig verhaal in lieve woorden horen, dan is dat niet erg dat het een leugen is.
En dat is gewoon het gevaar van mensen. Kijk, als je Christus niet aanneemt en niet vraagt of Christus jou weer leiden in de volle waarheid, de Heilige Geest doet dat, ja, dan loop je het risico dat je dat soort fouten maakt. Oké, los daarvan wilde ik nog een paar andere dingen opmerken. Ja, gaat u gang. Namelijk, toen we spraken over Amerika, de onafhankelijkheidsverklaring van Amerika in 1798, is daar onder andere ook in genoemd vrijheid van godsdienst. Ja. Nou, dat vrijheid van godsdienst is uitgewerkt door de voortrekkers van de Nieuwe Wereldorde. Die vrijheid van godsdienst is uitgewerkt in mensenrechtenverdragen. En die is eigenlijk gewoon gebaseerd op een wereldse theorie, de relativiteitstheorie. En dat betekent gewoon dat alle meningen zijn gelijk aan elkaar. Alle meningen zijn gelijkwaardig aan elkaar. Nou, dan zit je met het probleem dat de absolute waarheid van God daarmee ontkracht is. Ja. Dus als jij de boodschap van God, de boodschap van het evangelie die wij proberen te brengen, brengt, dan moet je niet gek kijken dat bijvoorbeeld iemand uit een heel ander kamp tegen jou zegt, ja, maar dat is uw mening. Ik heb een andere mening. Ja. Kijk, de absolute waarheid van God wordt dan het niveau van een menselijke mening. En dat is heel triest. Godsdienstvrijheid heeft dan het voordeel dat mensen dan hun godsdienst konden uitoefenen in Amerika. Maar laten we ons wel realiseren dat de godsdienstvrijheid van de mensenrechten van de Verenigde Naties, van de Nieuwe Wereldorde, iets heel anders is dan de godsdienstvrijheid van God. In Romeinen 6, vers 16, dat we vrij zijn om te kiezen tussen God en tussen Satan. Dat je dan of slaaf van God bent of slaaf van Satan. En dat je dan voor 100% of God dient of Satan dient. Dat is een andere godsdienstvrijheid dan wanneer je de absolute waarheid ontkracht. En zegt, ze zijn allemaal gelijk aan elkaar. Dus ja, zonder godsdienst staat al gelijk aan de absolute waarheid. Nou, en dan ga je dus ook een soort systeem kunnen krijgen van de meeste stemmen gelden. Nou, dus als de meerderheid van de wereld zegt, nee, zonder godsdienst is het beste en zondagswet is het beste, ja, dan krijg je natuurlijk een vervolging van de mensen die zich niet houden aan de dag van de zonnegod, maar aan Gods heilige dag. En dat is een direct gevolg van dat systeem van mensenrechten. Dankjewel. Dus je kunt zeggen, dus al deze dingen kunnen wij dan terugvinden in al die profetieën tot waar we zijn gestopt vandaag. En je ziet, beste mensen, we kunnen dan terug gaan. Je ziet de dingen herhalen zich weer en zeggen, en if minanga je niet begrijpt de profetieën, dan kunnen wij verdoemd zijn. Brada en die boten kwam ook toe, abra atek sami gibara wada ook toe, abra tak velen zullen hun de mau tap de ma esigi a waarheid na de wanti. Bara wada chago, abra en die chago. Nou, if we look ook ba in ATF UNO, kunnen we dat al zien bij bepaalde van ons, sabi to. En dan heb ik het niet alleen over die andere denominaties, je hebt het ook zelf ook in de kerk. Bij ons hebben we dat ook. In de kerk, ja, sabi? Klopt. Kijk, wanneer we fouten moeten zoeken, beginnen we eerst in huis. Hè? Ja, kijk, eerst. Klopt. Ja, we zoeken in de EG also voor ze. Ja. Zeker. En in de meeste gevallen staat dan in ze ook toe ik ga door ze ook toe. En dan ben ik pas de maar aan, maar buiten het zo doen, dan ga ik het ook zo doen. Ja. Dat heb je ook. Maar de waarheid moet gepredikt worden. Kijk, de man taki, atru altijd te hati, hè, te takatru. Ja. En luko, moro betre mi tegi atru, moro betre e hati, maar tenminste mi tegi atru. Da ina man tegi mi tapili. Want dat mek libisma of zo'n libisma no want takatru. De man voor vermomming, zo verdraaiing, zodat de man kan geven een mooi gut feeling. Dat hij sabi to, oké, nou, maar tegi atru. Want we zijn gewoon geneigd eerder de leugen te geloven dan de waarheid. Maar de waarheid pijn doet, ja, me kan hati. Maar tenminste, mi saptak mi tegi. Dat mek tewe priki awortu. Un priki radicaal. Tijdens van dienst nog de ma actie. Is het soms goed als je radicaal predikt of radicaal je mensen aanpakt met de waarheid. Voor de even serieus. Zo is het van nodig. Want look, if ik een priki radicaal, dat ga ik doen. Dan ga ik je iets willen zeggen. Maar in principe kan ik zeggen, dat eens naar je zoon doen, maar me voor me geef chinzo. Terwijl je tegen precies sagado dat ik paluku no dit mag niet if je doing this ding.
Kayo na, kan temi tak mi read, mite, je precies sak na pinawoord toe. Klopt. Au read, omdat you know een arki, you know een jere samit taki, you een arki, you een arki wan hetrasan, you een eigenlijk tak mim tegi tak abung sa yedu. Maar dat mi no man tegi. Dus na dat jere barada. Maar me kuta preki a waarheid, die ka a waarheid moest def taki, travas no de. Amen, amen, brother Randy. Thank you. Molis wan tra tekst voor so tapu. Is nou een valk mooi tekst ook toe. A Bijbel sweetiere mi baras, maar mi no kori. Molis wan tekst giu, gunu, voor de mensen ook toe. Het zegt hier, maar de geest zegt nadrukkelijk dat in de latere tijden, blijf voor misschien hameren op dat van die valse God, misleiding. Maar de geest zegt nadrukkelijk dat in de latere tijden sommigen zullen afvallen van het geloof, doordat zij dwaalgeesten en leringen van boze geesten volgen, door huichelarij en leugensprekers, die in hun eigen geweten gebrandmerkt zijn, en huwelijken, dan gaat het verder, huwelijken verbieden en het genot van spijzen, en dan gaat het dan verder. Maar wat fai kan, fai chateau dat in een tekst sa Paulus schreef aan Timotheus. Ja, brother Danny. We zien dat reeds gebeuren. En ik zei brother Randy taki. Ook in onze gelederen. Misschien in Suriname zien we het nog niet echt op grote schaal. Maar als je gaat naar gemeenschappen per miljoenen smade, dan zie je dat wel dat mensen afvallen van het geloof. Om eigenlijk redenen die niet valide zijn. Ja. Je volgt dat? Want een voorbeeld. Kota kwam pastor takis masani. Een voorbeeld. Een pastor tak misani. Is dat een reden dat ik God verlaat omdat een pastor tak misani? Je volgt dat? Om de stomste, ja, ik wil niet zeggen stom, maar ja, natuurlijk, het is hoe de mens het ziet. Maar ik denk, we laten ons te makkelijk pakken door de duivel. Ja. Om te zeggen, ja, lukufa zuster, lukumi in kerkie, minegwa kerkie moro. Of lukufa brada, ik behandel mina in kerkie. Luister. Is de dood van Jezus aan het kruis zo goedkoop dat je om een takismasani God verlaat? Dus ik kan het niet begrijpen. Ik volg het door Dani. En uno abif waken ook toe en leerden sma. Ja, we zijn zondaren. Nalik tibo pot krabu na inuan bari. Ala krabu esukuf krintap makandra. Maar aan focus tapat doelda anatrobi agrong. Brada, ik ben daar om één doel en dat is Jezus en hij die gekruisigd is. Je volgt het door dat? En te ubige potufo. En daarom ik in een boek Hebreeën, apostel Paulus etaki, laten daarbij uw ogen alleen gericht zijn op Jezus Christus, de apostel, onze hoge priester en het voleinder des geloofs. Amanotak mi ai moest dit op pastor, of mi ai moest dit op zuster, of mi ai moest dit op broeder. Luister, a Bijbel etaki ook al vallen er duizenden aan mijn linkerzijde, 10.000 aan mijn rechterzijde. Tot mij zal het niet genaken. En we gaan dingen zien in het evangelie. Sansa kario denk tak boy, mi nooit bedenk tak Adventist bodu dati, mi nooit bedenk tak pastor bodu dati. Maar asanna, brada, zijn jouw ogen gericht op Jezus. Ik raad het op, dat wat als pastor valse leer predikt. Luister, als pastor van valse leer houdt, laat hij valse leer prediken. Maar wanneer ik predik, zal ik de juiste en het onvervalste melk brengen voor de mensen. En dat moest de opstelling. Om de afhankelijk voor Libisma. Natuurlijk om je pusrefi, om begiji usrefi. Maar motegi, if u recht toe uitap Libisma, wo fadong. En dat heeft en daarom ik Satan ik kies omdat Satan en mekupuru aifu a kruis. Maar die focus op a kruis, je lasa mission. Je begrijpt een mission, dat een mission na wie volhard tot het einde, die zal behouden worden. Halleluja. Amen, Barawada. Halleluja. Halleluja. Bara vroeg, wat kunnen we vertellen over dit wat Bara net gezegd heeft? Omtrent dat van
Want we zien nu in deze tijd, en ik zelf schrik ervan, over de ontwikkelingen die ik zie soms van mensen die ik ken, die persoonlijk het geloof hebben verlaten. En anderen gaan weer in die spiritistische wereld, you know. Ik zou bij voor een pastor, voor Hillsong. Hij was 46 jaar in het geloof en hij zegt vandaag, of hij predikt vandaag, dat hij niet meer gelooft in een God. Ik weet niet of je atheïst is geworden, maar Bara vroeg, kunnen we zeggen dat, you know, dat werkelijk de geest van Satan nu extra werkt om vele mensen uit, je sabi te verhoorden, maar tegen voor ontvang aan eeuwig leven? Bara vroeg, gaat u gaan. Ja, kijk, de geest van Satan werkt natuurlijk al vanuit het paradijs. Maar dat hij nu extra werkt, dat geloof ik ook wel. Dat mensen de neiging hebben om achter leiders aan te lopen en op vlees te vertrouwen. Dat is natuurlijk een gevaarlijk ding. Want als ze dat niet zouden doen, zou het Dwaalvoerloon nooit een aanhanger in Suriname gekregen hebben. En kijk, er zijn al zoveel mensen hebben zich aangesloten bij leiders die met valse leer komen. Kijk, en God waarschuwt ons daarvoor. Als jij op een mens vertrouwt, ben je vervloekt. God vervloekt jou als jij op een mens vertrouwt. We moeten onze blik op Christus gericht houden. En als we dat doen, zijn wij veilig. En dan zijn we behoed tegen dwaling. Oké, dank u wel. Bara Randy, you know, last time so Sunny, so give meaning. Bara Randy, say katak abra tekstja. Nogmaals, Daniel, die kan je even weer herhalen. A tekst zei taki, maar de geest zegt nadrukkelijk dat in de latere tijden sommigen zullen afvallen van het geloof, doordat zij dwaalgeesten en leven en leringen van boze geesten volgen, door de huichelaar van leugensprekers. Zie we dat gebeuren bij Randy vandaag de dag? Nou, het is, we zien het, ja, is duidelijk. We zien dat mensen willen doen wat zij willen. Toch? Sommige mensen gaan achter hun eigen begeerte na. Waarom? Omdat ze het zo zien van... het is ook deels hoor, hoe bepaalde pastoren en predikanten het woord ook naar voren brengen. Trama echara wordt ook naar gesielijk. Like de fariseërs, waar de agers, de wet of God, hebif, tja. Daar vallen ze weg. Daar vallen ze weg en dat kan je eigenlijk rekenen als valse leer. Terwijl if je zorgt man tak lukuno, die sning, dat de mau volhard wel. Maar des te meer moeten we nog steeds uitkijken. En we zien het ook in deze dagen, tax mij vallen weg. Maar je moet ook goed kijken waarom ze wegvallen. En wanneer ze terugvallen, moet je goed kijken wat er gebeurt. Wanneer ze terugvallen, gaan ze terug naar hun ouderlijke gewoontes, wat ze al voorheen deden, voordat ze bekeerd waren. Wow. Dan zie je dat niet te maken heeft met God. Dat heeft gewoon te maken met je eigen begeerte. Met andere woorden, je accepteert het, maar uiteindelijk, ja, het is Satan geluk om je te kunnen misleiden met een zogenaamde waarheidsleer. Zodat je kan vallen bakken en dat je zoekt rechtvaardig naar de Bijbel. Zodat je gewoon door kan blijven gaan met je ouderlijke gewoontes. Dat ik Galaten 5 vers 9 mee denk je. Dat je zo mooi over vrucht van het vlees en vrucht van het geest. Je ziet zelf hoeveel vrucht van het vlees heeft ten opzichte van vrucht van de geest. En dat is die karakter Saum Abiluku. Amen. Bijvoorbeeld, you man nanga you pa make you. Toch? If once mabos you een karakter voor you nanga you pa in you, dan moet je denken dat je hebt echt veel van je vader of je hebt echt veel van je moeder hoor. Je karakter komt overeen met die twee. Nou, Adam nanga Eva make door Gado. Welke karakter hadden ze? Ze hadden de karakter van God. En die karakter die ze hadden, is ons ontnomen door de zonde. En dat is de vrucht van de geest die karakter moeten we terug hebben. En daarom als we zeggen, we zijn christenen. Dat is maar moest maar een karakter voor Gado in wie. Zodat die man kan werkelijk van je nou op chief Gado. Maar if je nou op chief Gado, of je kan schrijft chief Gado, maar je gedraagt je grondtapu, dan grondtapu schrijft nog een verschil in je toch. Maar als je dat man, je dan gelijk nog gewoon je chawaning. Dat is dan min af arkieu. En daar wordt het dan niet zwaar ook voor ons als christenen. Maar we moeten gewoon door blijven gaan, want de geest overtuigt. We moeten gewoon praten woord toe. We moeten doen deel. En dan je doet de rest. En if je nou een arkieu uiteindelijk, dan je make een keuze. Daarom gaat alles om een keuze. Nou, you make a keuze. You make a keuze. Nou, ik zei Joshua weet dat kennen. Ik heb mijn huis zullen de Heer dienen. Precies, mijn punt. Nou, een keuze zou je make aanbidding. Nou, dat nu bij ons attackeren. En daarom, de Bijbel het dat je moet tapangen tekst, Romeinen 12 vers 1 en 2.
eigenlijk vers 2, maar word niet gelijkvormig aan deze wereld, maar word hervormd door de vernieuwing van uw denken, opdat gij moet erkennen wat de wil van God is, het goede, welgevallige en volkomene. Waarom zou Paulus het benadrukken? Volkomene. A original. Wanifugado. Om streven naar dat baka. Zijn we de laatste generatie? Beste mensen, Tamara Bakanna. We gaan nog het uur, ik denk dat het weer 5 uur wordt. Komt u met ons in die journey. Morgen gaan we dan deze studie eindigen. En we gaan tegen lobby wang, odo bless you wang. Amen. So, dit is ons programma. Laat de Bijbel spreken. Nogmaals, wij bedanken u. Dat ik kan joinen in een jaar, eerste jaar. En beste mensen, blijf het doorsharen. Mek die mek grondtapueren, abra a gospel ja. En een eeuwige gospel, een eeuwige evangelie. Want als je leest Openbaringen 14, hij tegen wie, vrees God en geef hem eer, want de uren van zijn oordeel is gekomen. En aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Deze boodschap brengt ons terug naar die ware God van Israël. De ware God. En by the way, a woord toe Israël, a God, terwijl God voor Israël, betekent het de God van de overwinnaars. En als u een overwinnaar bent, ik een overwinnaar ben, dan is diezelfde God van Israël dat u daar leest, ook mijn God. Want ik ben een overwinnaar in Jezus Christus. De Bijbel zegt, ik vermag alle dingen in hem die mij kracht geeft. En als de God die Jacob gezegend heeft en Jacob zijn naam veranderd heeft naar Israël, betekent overwinnaar. En ik ben een geestelijke Israëliet. Dat wil zeggen, ik ben ook een overwinnaar. Ik ben ook deel van die overwinningsteam. Maar moet stang in. Dat na kunst. En dat kan je alleen doen door de kracht van de Heilige Geest. Blijf in de waarheid. Blijf in de waarheid. Sa de apostelen broederlongi, sa de christenen broederlongi. En sa onmiddellijk moest snappen tijdens a donkere of tijdens a grote tijd der benauwdheid sa ik kom. Beste mensen, tot morgenmiddag om 5 uur. No vergeet die lobby wang. Share het. Subscribe. We zijn ook op YouTube. Isabi toch. Blijf share. Mek moro man amorosma. Jere, a original gospel. Sak moeten uit de Bijbel. In Jezus' naam. Mannen broeders, mi denk takwo tapu. En we actiebara Randy Foudwa als slotgebed. Giding kijkers. Oké, mi brada. Bisa. Want de boya soort vuurwerk ja het hè. Beetje storend kan zijn. Oké, even begi. Que boy give ede. Masra gado na ine hemel. We komen baka feestje toon voor genade gado. Fos mi godoro na ina begi dis masami ma actie voor reina hui, voor sondu, reina hui verstang we, reina hui voor de san sakande. Wie tak verkeerd masra vergeef wie, maar megi utangi masra tak tide ibe kan de nanga wi baka, megi utangi fu asabat de sapsa, megi utangi taki bekan forsi unu fu sa wibe afanodu, megi utangi taki bekan yep wi pe ube skita tokor megi utangi taki bekan blessa studi dis baka, kado me begi tak mek a studi dis doro was masabe aba wortu fanodu, mek a siri dis sa wi pot ide na tap Facebook, mek a fen wan mooi bodem, mek a hoor vastdrapen zodat akan bloei ook toe masra me actie voor segi a ministry den katori ministry godoro masra bika we up one doel en nanga you we sa bereiking maar mek you wani psa masra ik na you wani masra you sa mek a ministry dis grow maar yep we fu tan prati atru masra ongeacht de tegenslagen zij kom we etan preki atru bika a gospel dis masra an we gospel a evangelie na you and we edwing bika na you aba waarheid en dat nou we missie voor praten na evangelie die de lasi schapu dat meki masra Jesus Christus betegi ook to den Judi abeja moro schapu mi ab ook to na doro se sa anafu akede fu en en dat na de schapu masra
zou we abifkar kon ook toe. Zo masra, tangi we a krachtie, tangi we a wijsheid en geestelijke inzicht ook toe voor verstaan je woord toe, zodat ook toe wie kan praten na true, gide, smana dorosi, sa abe fanodo. So gado, chawi go moro fara, bless we masra, bless everyone sa lukuti de, bless ook toe de wan sa o luku later. En ook toe bless de wan sa no loba true. Maar me begi tak you sat opo de ai, if na tap de ai masra, Yes. make you santaye opo de ai nanga de yesi, fu arki na true. This na we begi, na in a name for you, Mam Jesus Christus. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Beste mensen, dan gaan we er vandoor. We gaan tegen op een gezegende nieuwe week. Eigenlijk een week dichtbij. Laat de Heer u blijven zegenen. Ik groet u in de wonderbare naam van Jezus Christus, onze enige, echte en waarachtige God. Declari die a wederkomst voor Masra. Tot morgen. God zegen. Straks. In Jezus' naam. Amen.